naar hou graag gro galige hulle dunje en zo is dan niet meer skide hele veel me geld toch geweld maar een big nation geleden het al aan mag bi dus maar er is visad hosten vol of iang maken neus kreeg zo ethnicide of skris kinie en gaan toen huuf na hat tahost zo'n line juans na Israel toch kreeg zo en came jediges as an ethnicide ha sin en das of gemacht na geil agus a vel roots en be gas gin om je gaan je keest nach hè ik zeg het ha mi wan hin joch kreeg na heun ga door is skris harischer na lingens maar hij zei nulle huller rot het hager agus hat den ik zeg het er ga de grot nach heel maar een big neut in de gaalik is een veel nach heel lullige leer toekzag hier gaalik is een do ik zeg het een do shows machine gaan de toekschen kan ro na rotte machine tagers gaan de leggen oor fate zien van de wat kwaun en toch in de schouders en we proberen gaalik het een bel haast een guling zien ik zeg het as machine he ha als je een keer niet senaatje show farvel Markenbuig na tene een groene doel gezag gauw de toekschen we melgen senaatje show dat was eigenlijk grogale krieën niet zeg het snag hele de toekschen ietjer goed woese huis goed ik zeg het is misschien he nach he Frans Fanon hoorste een kemerig de geensige ik zeg het she der heet na dene toegezag een goede riegen ik zei dat kotte en maar een beetje naar groot rieën het zijn een raadje naar het oog ik zeg het is een naadje zo en het dene in een bellegeel is als kleine kaan goedje scherjo dat je kan dene het zo aatje in Jason sassen als een doeg goud as henny het show agus grogalik het o gewaatje ter henny het eens had shinule den weg daar rot gemaak fatas as galik rot ik zeg het nach heel frikkerig er zijn een ju is gaan niet go ik moleetje aan de naadje maar zo ik zeg het am is verg in de meer maar gebied het mogunig ge maar gebied wil ha aster eter me hi agus in koers nach agus hin route ha dogi kemere wie se galik bewakin maar heel aatje en farvelle de bruin galik ha amateur wie gal pech ha wie berke gebirgalik pel en geen kiert pluone maar heel aatje en farville era bruin ik zeg het veel meer aatje wie en farville galik era bruin agus maar komen ze naar touwen draad als je een touwen gerst ga wie leed de gaatje ik zeg het